Jeffrey, goed dat we elkaar even spreken. Want ik heb die hele zomer lopen nadenken van TVV gaat naar de tweede klas. Een van de beste voetballers zegt, ik vind het mooi geweest en ik ga naar de vierde klas NSV. Maar ik heb nu al een beetje in de gaten waarom je dat gedaan hebt, want je komt nu het veld af. Tegen wie heb je gespeeld? Ja, tegen TVV 7-0, dus in drie kwartier, ja, dat is toch lekker. Dat is de reden? Nou, niet helemaal. Als je toch tegen de tweede elftal van TAF speelt, dan... Ja, dan weet ik niet of je naar de uitslag moet kijken of ik denk dat je beter gewoon kan kijken hoe we zelf gespeeld hebben. Dat was goed en nou straks tegen Altior ook zo laten zien. Maar goed, nou ja, waar ik naartoe wil, hè, het is toch een opmerkelijke overstap. Met TVV bereiken jullie de tweede klasse. Jij zegt vervolgens, ik ga bij NSV toch die stap terug doen eigenlijk. Wat is de reden daarvoor? Nou, ik had vorig jaar al, in het coronajaar had ik al, mijn vrienden komen sowieso uit Noorden. Dus ik had vorig jaar al... Dat ik twijfelde van, joh, ga ik in Noorden voetballen met mijn vrienden of blijf ik nog een jaar bij TAF. Nou, we hadden toen een nieuwe trainer bij TVV, Dennis. En ik had wel een goede klik met hem. En ja, we hadden dat seizoen natuurlijk maar 4 wedstrijden gespeeld. Dus vorig jaar nog besloten om toch nog bij TAF te blijven. En te kijken wat daar uit te halen was. Nou ja, is uiteindelijk promotie naar tweede klas geworden. In februari al besloten om naar NSV te gaan. Ja, toen... Het is niet dat we er toen echt zo voor stonden dat we naar de tweede klas zou gaan. Maar het is niet dat ik daar nu wakker van ligt. Dat ik denk van, nou, had ik maar tweede klas gespeeld. Want mijn keuze heb daar in principe niks mee te maken. Of het tweede of derde klas was. En het niveauverschil? Is lastig te zeggen. Omdat ja, wat we nu hebben gespeeld. Of ik weet niet, ja, je speelt met 20 jongens elke keer nu bij NSV. En straks ga je natuurlijk met 14, 15, 16 jongens spelen en dan, ja, het verschil kan ik nog niet echt zeggen, maar ja, je merkt wel gewoon op training ook gewoon, ja, het is heel anders als bij TVV. En ja, wat er anders is, ja, ik denk toch dat ook een beetje met, hoe het beleefd wordt en dat soort dingen, je merkt toch dat het iets rustiger eraan toe gaat bij NSV qua, ja, hoe noem je dat, qua elkaar goed neerzetten, de extra coaching en ja, daar moet ik gewoon nog even aan wennen en daar moet ik me een beetje op aanpassen. Of zorg dat het in Noorden ook zo gaat. Ik wou zeggen, ja. Misschien is het handiger dat ze zich aanpassen aan jou. Want inmiddels heeft NSV hiermee natuurlijk wel een hele sterke selectie weten te creëren. Eerste vraag, want dan mogen er maar 11 spelen. Blijft het rustig in Noorden? ja, dat we... Wordt een lastig pakket voor de trainer, denk ik. Hij zei toevallig net al voor de eerste wedstrijd tegen TAF van ja, ik heb 20 jongens die het aardig tegen elkaar op kunnen. Dus ja, het wordt straks gewoon, straks kan hij er toch maar 15, 16 meenemen. En dan moet je toch keihard voor werken. Daarom ook met dit toernooi moet je gewoon laten zien en niet denken van oh, het is een zaterdag toernooitje. Het is wel gewoon een serieuze voorbereiding. Dus het wordt een luxe probleem voor de trainer. Ja, en met zoveel kwaliteit ga je natuurlijk de volgende vraag krijgen. De absolute favoriet voor de titel dan? Hè? Ja, titels altijd, vind ik altijd wel lastig te zeggen. Omdat, ja, we hebben nu sowieso een beetje een aparte competitie. Qua heel veel nieuwe clubs die denk de meesten niet echt goed kennen. Ik zelf ook niet. Ik heb vandaag gelezen dat er een aantal clubs voor promotie derde klas speelden. Uiteindelijk niet gehaald. Ja, ik denk dat het gewoon... ik denk dat we over wedstrijd of 8-9 misschien kunnen zeggen van wat... hoe noem je dat? Waar we gaan eindigen, einde seizoen. Misschien dat we dan... Maar met deze selectie, ja, moet je sowieso top 3 voetballen. Maar ja, dat zien we wel. Dan stel ik je dezelfde vraag over 6 weken nog een keer. Ja, dat is goed. Dat mag. Hey, dankjewel.